bij het derde en laatste artikel uit de zomerreeks op meer ontspannen manier meer bereiken. En in dit laatste artikel wil ik het met je gaan hebben over de triple E-methode. De triple E-methode is de gegarandeerde methode die ik zelf heb ontwikkeld, waarmee je absoluut op een ontspannen manier ver meer gaat bereiken. En nou, triple E, je weet het, hè, economische situatie. Heb je een triple E-rating, dan doe je het goed. En heb je geen triple E-rating, dan doe je het niet zo goed. En ik kan jou leren om zo'n triple E-rating voor jezelf aan te meten. En ga ik wat over vertellen over die triple E. Die bestaat namelijk uit drie stappen, drie A's. En de eerste stap van de triple E-methode is dat je iets gaat doen als er een situatie is waar jij je niet prettig bij voelt. Dat kan zijn op je werk, dat kan zijn privé, in relatiesfeer, maakt niet uit. Er is iets en daar denk je van, nou, dit vind ik niet prettig en daar zou ik verandering in willen. En wat je dan gaat doen, is dat je de eerste stap gaat doen en je gaat namelijk acteren. En acteren, dat wil zeggen dat je iets gaat doen waarmee jij probeert veranderingen in die situatie te brengen. Soms doen mensen gewoon maar niets, omdat ze bijvoorbeeld bang zijn voor de consequenties van iets. Wat je ook doet, doe iets en doe iets alsjeblieft bewust. Ben jij nou zelf iemand die al snel geneigd is om überhaupt te acteren, dan zou het in jouw geval misschien handig kunnen zijn om dit keer maar eens bewust niets te doen. En ook dat, als je het maar bewust doet, is een vorm van actie ondernemen. Namelijk bewust niets doen. Dat kan ook. Dat kan handig zijn om de paas in vrede te bewaren. Nou, die actie van jou, die kan tot gevolg hebben dat de situatie verbetert, zoals jij wil hebben. Of kan tot gevolg hebben dat de situatie niet verbetert. En dan kun je het nog een keer proberen en nog een keer. Maar vroeg of laat zul je merken, het heeft effect of het heeft geen effect. Als je acties geen effect hebben, dan kan het zijn dat je andere acties moet proberen. Maar laten we zeggen dat je van alles hebt geprobeerd en je komt niet verder. Dan wordt eigenlijk de tijd voor de tweede stap. En dat is namelijk de stap in de fase van het accepteren. En accepteren, dat wil eigenlijk zeggen ermee in het reine komen. Er vrede mee hebben. Dat wil niet zeggen klakkeloos aannemen. Doen alsof het er niet is. Het er nooit meer over hebben. Maar het betekent wel niet meer doorzeuren. Niet erover doorgaan. Niet die rugzak met stenen blijven meesjorren op hoe het allemaal was en hoe het allemaal is gekomen. Accepteren is zeggen van het is zoals het is en ik heb vrede mee zoals het is. Er zijn er situaties, en dat hoor ik vaak, waarmee zeggen we, ja, maar deze situatie kan ik niet accepteren. Als we even terugdenken aan het allereerste artikel, dan hadden we het over de perfectielijn. Hè? Heel vaak zitten mensen op die lijn dat ze dingen niet kunnen accepteren. Zit jij nou ook in zo'n situatie dat je zegt, nou weet je, dit kan ik gewoon niet accepteren. En lees eigenlijk tussen de regels door, dit wil ik niet accepteren. Dan is eigenlijk de derde stap van het triple E-mechanisme aangebroken. Dat is namelijk annuleren. En annuleren betekent eigenlijk gewoon weggaan en weer ophouden. Dus zit jij in een situatie, in een relatie, op je werk of anderszins, waarbij je hebt geacteerd, van alles hebt geprobeerd, maar het leidt tot niets. Je hebt geprobeerd te accepteren, maar het lukt je niet of je kunt het niet. Dan adviseer ik je met klem absoluut te annuleren. Ga weg uit die situatie. Want je acties hebben geen effect, je kunt of wilt het niet accepteren, maar je hebt er wel stress van, je voelt je er wel naar bij. En als je niet weggaat, dan blijf je dus in die situatie zitten. Dat is niet gezond. Doe je deze drie stappen niet, of laat je er eentje achterwege, of doe je bijvoorbeeld wel acteren, maar het leidt tot niks, en ga je al meteen weg, dan heb je een stapje vergeten. Probeer ze echt in deze volgorde te doen. Maar doe je deze stappen niet, en blijf je wel zitten waar je zit, met alle stress en narigheid van dien, dan word jij een van de 8 Nederlanders die te kamp hebben met burn-out. Want dat is namelijk waar dit toe leidt als je het niet doet. Nou, ik hoop dat ik je hiermee een klein beetje heb kunnen helpen om dat te voorkomen. Wil je hier nou meer van weten? He, want hoe doe je dat nou handig acteren? Hoe werkt dat nou accepteren? Ja, en wat is dan annuleren? Dan nodig ik je van harte uit om mee te doen op het Secret Communication Skills Event op zaterdag 28 september. Het wordt echt uniek en eenmalig. En ik zou het ontzettend leuk vinden om je daar te zien. En ik heb trouwens een super aanbod voor jou. Want het is echt significant goedkoper dan een normale dagtraining van mij. Dus pak je kans, now or never.
Succes!